Ja, ik sta hier op de Groenbemesterdag te Valthermond, proefboerderij van Wageningen Open Teelten hier in het Noordoost-Nederland. Proefbedrijf voor de regio met zetmeelaardappelen. Wat kunnen groenbemesters betekenen in het bouwplan voor deze regio? Van oudsher is de groenbemester eigenlijk de sluitpost. Ja, als er nog wat kan, wordt er wat gezaaid. Als het maar niet te duur is. In het verleden was dat rogge. Langzamerhand zijn we ons er erg bewust van geworden dat je groenbemesters niet als bijrolletje moet pakken, maar een hoofdrol moet geven en dat dat niet het einde is van de vorige teelt, maar het begin van de volgende teelt. En dat je een groenbemester heel gericht kan kiezen op basis van wat jouw perceel op dit moment het hardste nodig heeft. En wat ik dan bedoel, wat heeft een perceel nou nodig? Nou, ik zeg ja, ik heb hier dode organische stof, een oude versleten dalgrond. Ik wil daar meer leven in zien te krijgen. Nou, dat betekent dat je een groenbemester moet hebben met hoog effectieve organische stof nalaten. Of je hebt aaltjes en dan wil je gewoon een groenbemester hebben die resistent is. Er zijn hier partners van de groenbemestersbedrijven, de kwekers van nieuwe variëteiten. We hebben hier de mechanisatiebedrijven die voor het zaaien en hoe kun je nou hem goed inwerken representatief zijn. En we hebben een aantal stops hier gehad. We hebben de mensen meegenomen in een carousel. Stops langs innovaties waar een Wageningen onderzoeker samen met iemand van die bedrijfslevenpartijen een verhaal vertelt over wat zijn wij aan het doen. Wat vindt het bedrijfsleven ervan en wat betekent dat nou voor jou als teler? En de voorbeelden die er zijn is, we zitten met verdichte lagen, ook hier in dit gebied. En Dirk van Balen heeft een systeem ontwikkeld waar die letterlijk gaten boort in de bodem. Die opvult met vulstoffen en daar groenbemesters doorheen laat groeien. Die vervolgens de ondergrond gaan openbreken. Ander voorbeeld is de resultaten van de PPS groenbemesters. Waarin universitair hoofddocent Hans Helder van de Universiteit Wageningen laat zien wat hij met zijn promovendi aan het doen is. En wat hij doet is met groenbemesters het microbioom sturen. Heel die bodem zit stampvol met microleven. Die biodiversiteit die er is, die is er. Maar met een groenbemester kun je bepaalde good guys promoten en de bad guys onderdrukken. En dat is natuurlijk wat je uiteindelijk wil. Je wil die hele bodemkwaliteit verbeteren. We hebben een stop gehad bij de strokenteelt. Dat is natuurlijk heel innovatief. En vanuit Wageningen de vraag, is dit nou de manier om in de toekomst landbouw te bedrijven? En wat betekent dat dan om een groenbemester in een strokenteelt in te passen? Heel actueel op dit moment is stikstof. Jan-Jo de Haan heeft samen met iemand van Warenbrug laten zien wat kun je met vlinderbloemigen in je bouwplan. En hoe hou je nou stikstof weg van het grondwater, van het bodemvocht, vanuit de drains, met behulp van groenbemesters. We hebben hier een bedrijvenmarkt waar allerlei innovaties getoond zijn. En na de pauze hebben we vervolgens gekeken bij de bedrijfsleider en die heeft nog eens een keer de lofzang gehouden over de effecten van tagetes. Dat is in deze regio een groot succes. Daar is 3-4 ton meer zetmeel te halen, betere uienopbrengsten door tagetes in te passen. Maar hij liet ook zien wat zijn problemen zijn om onkruid onder controle te houden met het verdwijnen van middelen en hoe hij daar op zijn bedrijf mee omgaat. En dan eindig ik met de collega's die lieten zien van hoe kom je tot een keuze binnen een bouwplan en waarbij Agrifirm laat zien dat ze allerlei nieuwe mengsels hebben waarmee ze allerlei doelen denken te bereiken. Ik verwacht dat je steeds meer percelen groen de winter door zal zien gaan. Maar het is wel een vreselijke zoektocht om dat slim te doen. Want het is helemaal niet moeilijk om te verplichten dat je pas in het voorjaar mag ploegen. En dat je geen onkruidbestrijdingsmiddelen mag gebruiken en geen extra bemesting. Dat is allemaal makkelijk te roepen. Maar landbouwkundig kan het wel eens zijn dat je het paard dan achter de wagen spant. En die balans moet echt gezocht worden. Want je ziet nu dat stikstof is het enige doel. Als je het hebt over rustgewassen, hè, en daar horen de groenbemesters ook bij, dan wordt er alleen maar naar stikstof gekeken. Terwijl heel veel van stikstofrustgewassen, die maken heel veel herrie ondergronds voor mijn vakgebied, de nematoden. Dus dat is absoluut geen rustgewas. Dus het is ontzettend zaak dat zowel beleid als advisering enzovoort integraal denkt. Maar dat er heel veel groenbemesters gezaaid worden nu al en dat dat alleen maar meer en beter wordt, daar zijn we hier allemaal van overtuigd, van alle geledingen. Wat je op korte termijn kan verwachten,
is dat er behoorlijk ontwikkeling zit in het inkruisen van resistenties tegen nematodensoorten, waar ik als nematoloog natuurlijk erg blij mee ben. En ook dat de groenbemesters veredelaars heel sterk naar die totale breedte kijken. Van wat doet mijn groenbemester met organische stof? Wat kan ik doen met bewortelingsprofiel? Dus je ziet bij de veredelaars en ook bij de adviseurs dat dat integrale denken al behoorlijk tempo begint te maken. En dat is de verandering die je op korte termijn echt zult gaan merken. Zowel in de advisering als in de wijze waarop telers ermee omgaan. Nou, aan het eind van deze dag kan de boer meenemen dat hij al allerlei bronnen heeft waar hij zijn informatie vandaan kan halen. Want wat hier vandaag ook is getoond is de groenbemester keuzewijzer. Waarin je als teler dus opgeeft wat jouw doelen zijn. En dan komen de groenbemesters die je het beste kan gebruiken komen voor de dag. Kijk op handboekgroenbemester.nl. Dat is het resultaat van 2018. En zeer binnenkort en zeker in november hebben we www.groenbemesterkeuzewijzer.nl. Waar u dus de tool vindt die u hulp geeft bij het maken van die keuzes.